Wies Jansen en Huub Gijzen uit Heel kunnen zich nog veel herinneren van de Tweede Wereldoorlog, ondanks hun jonge leeftijd. Op het moment dat Heel bevrijd werd op 16 november 1944 was Wies 10 jaar en Huub 6 jaar. Ze waren op dat moment niet in Heel. Ze waren vanwege het gevaar geëvacueerd. Wies verbleef in Horn. Ze kan zich de bevrijding nog goed herinneren. En ik zie die Engelsen nog om de hoek komen daar in Horn. En de mensen liepen daar naartoe. En weet je, en er was een echtpaar, een Joods echtpaar, nou, die renden er naartoe. En die omhelzen die mannen. Nou, dat was eigenlijk aandoenlijk allemaal. Maar die lachten, de Duitsers die keken altijd streng. Maar die Engelsen, och, dat was zoiets leuks. Die hadden zo'n vriendelijke uitdrukking. En die hadden petjes op, of zo'n alpino-petjes. En die Duitsers die hadden zo'n zware petten op. Ja, daar keek ik altijd naar. Iedereen was blij. En mijn vader zei, oh gelukkig, dan kunnen wij naar moeder. Want we hadden oma moeten achterlaten. Die kon niet meer lopen en die was op Klein Bethlehem gebleven in dat klooster bij de zusters. En wij vertoefden toen in Baaksem bij familie. En ik weet wel nog dat toen Baaksem bevrijd is, dat op een morgen, en dus liepen we allemaal in de kelder, dat op die deur geklopt werd en er een paar Engelse soldaten naar beneden kwamen. En eentje ja, met het geweer in de aanslag, die wisten ook niet wat ze in die kelder aan zouden treffen. En die begint toen te roepen van ik English, niks mof, zei hij. En ja, toen kreeg ik een grote reep chocolade. Ja, die moest je dan wel weer met een man of 10 delen. Maar toen was het voor de mensen ja, die ook in die kelder zaten duidelijk dat de bevrijding er was. U was op dat moment niet in Heel, u zat in Baaksem vanwege de evacuatie. Wat kunt u daar nog over vertellen? Over de evacuatie, ja, dan weet ik nog dat op een middag de dorpsomroeper heette dat toen. En die was ook kantenier en die ging met zo'n grote radel of zo'n klepper door het dorp. En iedere 50 meter hield hij halt en dan riep hij omdat de volgende morgen om 8 uur iedereen het dorp moest verlaten hebben. En toen, we hadden gelukkig nog een paard en een kar. En daar werd toen van alles opgeladen en alles werd ja, zoveel mogelijk verborgen onder het hooi in de schuur en in de grond in een kist ja, werd porselein begraven en daar gingen dan takkenbossen overheen en zoiets. In de hoop dat niemand dat thuis zou vinden. Ja, en in de hoop dat er geen granaat op zou vallen. Maar hoe ging dat vervolgens met die kar naar Baaksem? Wat namen Ja. jullie allemaal mee? Ja, van alles en nog wat dus belangrijk vonden. Maar mijn vader was 's nachts al een keer met die kar met beddengoed en van alles naar Baaksem gegaan. En toen de volgende morgen, ja, daar werden wat biggen op die kar gezet en een kalf. En mijn oma op een stoel, daar midden tussenin. En ja, werden allerhande spullen wat nog belangrijk was. Wat kunt u zich van die rit nog herinneren? Was u bang? Ja, bang niet. Als 6 jaar, dan kende je die angst nog niet wat die ouders hadden. Hè? Want die moesten maar avonturen, ja, wanneer komen we terug? Komen we nog terug? En, ja, en wat blijft er dan over van wat we achter hebben gelaten? En uiteindelijk zijn jullie teruggekomen naar Heel. Hoe hebben jullie het huis aangetroffen? Ja, de ruiten waren er allemaal uit. Hè. En ja, er was geen euforie van we zijn bevrijd. Want de mensen begonnen allemaal, kwamen die allemaal terug. En begonnen we proberen het leven zo goed mogelijk op te pakken. De ramen werden dichtgeplakt of gespijkerd. En ja, het werd geprobeerd het leven zo ja, goed mogelijk weer op te pakken. Er was één moment waarop Wies bang was. Dat was tijdens de kerkrazzia's op 8 oktober 1944. Bijna 3000 mannen in Noord-Limburg en delen van Noord-Brabant werden opgepakt en te werk gesteld in Duitse werkkampen. We moesten elke morgen trouwens naar de kerk. En dat was die zondagmorgen ook.
En daar was een Duitser was er aan het patrouilleren voor de kerk. En toen kwam die naar me toe en moeder had me altijd gezegd, je weet niks en je zegt niks. En je weet, ja, niks zeggen. En toen kwam die Duitser naar me toe en toen zegt hij, of ik een papa hast du een papa? En ik direct, mondje dicht. Dus wat mijn moeder had gezegd. En ik zei niks, ik bleef zo staan. Hast du een papa? Ik zei weer niks. En ik keek maar omlaag. En toen was hij een beetje aan het twijfelen en toen nam hij mijn schouder zo. En toen zegt hij, ik moest naar huis gaan en papa zeggen, dat maakte hij me duidelijk. Dus dat hij niet naar de kerk moest komen. En toen begon ik te huilen. Ik wist niet meer wat ik moest. Ik werd heel nerveus. En zegt hij, ga naar huis. Naar huis. Zo deed hij naar me. En nou ja, ik rende naar huis. Ja, eerst naar het kapelletje, daar bij ons in de buurt. Want ik meende dat hij me na aan het kijken was. En toen keek ik om, maar toen was hij met de rug naar mij toe. En toen ben ik heel hard naar huis gerend. En aan mijn moeder gezegd, pap moet niet naar de kerk komen. Ja, wat is dat nu? Ik zeg, pap moet niet naar de kerk komen. De Pruis had mij dat gezegd. Nou, oké. Is hij niet naar de kerk gegaan. Nu is het bijna 75 jaar geleden dat Heel bevrijd is. Is Ja. dit een belangrijk moment voor u om hier nog een keer bij stil te staan? Oh, jazeker. Jazeker. En je bent heel erg blij en dankbaar dat het allemaal zo redelijk goed is verlopen. En, ja, nou, en je hoopt maar dat het nooit meer zal gebeuren. Dat het toch herdacht blijft. Kijk, zoiets moeten we nooit meer meemaken. Wat toen gebeurde is, dat was zo abnormaal. Ja, dat kun je niet beschrijven. Wat toen in die oorlog allemaal gebeurd is.